Els, het is voor jou een leuk jaar, want jij bent hier voor de 5e keer. Ik heb een jubileum. Ja, 5e keer. Helemaal top. Wat maakt Westendorp zo leuk? Kijk om je heen, zou ik zeggen. Ja, het is hier geweldig, echt. Het is altijd leuk. Altijd gezellige mensen mee. Nou, leuke feestjes 's avonds. Dus ik heb net een nieuwe single uit eigenlijk. En ja, we hebben vorige week een clip opgenomen. En ja, ik hoop dat het een goede knaller gaat worden. En wat is het nummer? Met jou alleen. Dus het is een Hazes-liedje. Eigenlijk een liedje van Hazes die bijna niemand kent. Alleen de echte diehards, laat ik het zo maar zeggen. Maar ja, ik ben er heel blij mee. De mensen wie het horen, wie het niet kennen en het horen, die zeggen wel van, oh, het lijkt wel veel op Hazes, weet je wel. Dus Dus, je kunt, herkenbaar. dus dat is wel leuk omdat toch nog die herkenbaarheid nog in zit. Ja, dat vind ik wel, ja. We hebben een mooie clip opgenomen in Amsterdam. Dus er zit wel een beetje Hazes-tintje aan. Nou, ik zing daar heel vaak in een bepaald café. En ik kom er dus wekelijks eigenlijk in Amsterdam. En voor de fans, welk café is dat? Café Sientje. Ik denk het populairste café van Amsterdam. Ik ben een album aan het opnemen. Nou, daar ben ik al een tijdje mee bezig. Maar er komt voor de zomer nog een nieuwe single uit. En dan ga ik in september lekker naar Turkije. Met ook weer zo'n reis. Dus ja, en wanneer het album precies uitkomt, weet ik niet. Nou, heb je een hele tijd geleden ook eens een keer een single gemaakt met je neefje. Hoe is daar eigenlijk mee? Oh ja, dat is al een tijdje terug. Nou, het gaat goed met hem, maar hij is heel hard aan het werk. Maar dan niet in de muziek, maar gewoon zelf een beetje aan het werk. En ja, ik denk dat hij over een paar jaartjes wel weer wat van zich laat horen. Hij is nog hartstikke jong. Ja, dat was hij toen ook, dus dat zal wel. Hij is nu nog pas 16, dus ja, een beetje puberen. Je kent het wel, die is met andere dingen bezig.